Al zo'n 20 jaar halen we in Nederland van alles uit Oekraïne. Vorig jaar kwam er voor ruim 2 miljard aan landbouwproducten naar Nederland. Maar Oekraïners leveren ook diensten aan Nederland. Zo'n 50 miljoen voor transport, maar nog iets meer, 60 miljoen per jaar voor telecommunicatie en ICT. Het Amsterdamse bedrijf IceCat levert ICT-diensten. En oprichter Martijn Hogeveen werkt al 20 jaar met Oekraïners. Nou ja, in principe is het eigenlijk XML en dat is om productdata uit te wisselen. Dus als je ergens op een product klikt, de categorisering, de plaatjes, de marketingteksten, de productbeschrijvingen, de specificaties, de reviews, alles en de video's, alles rondom een product wordt eigenlijk via XML of JSON uitgewisseld tussen de fabrikant, onze database en vervolgens een retailer zoals Bol. En jullie schrijven dat in computertaal, zodat deze webwinkel dat allemaal aan mij kan laten zien? Ja, mensen vers van de universiteit hadden geen baan daar en die zijn heel erg blij om aan het werk te kunnen aan iets als productdata. Dus we hebben daar vanuit IceCat zo'n 140 mensen aan het werk. Ze zijn ook heel bang om hun werk te verliezen, hun inkomen, want dat horen ze uit hun omgeving. Ja, zijn er mensen hun baan verloren? Ja, ik schat een beetje, heel ruw, dat 50% van mensen met een outsourcing job in de Oekraïne hun werk hebben verloren. Dus het is heel cynisch, maar veel waarschijnlijk MKB-opdrachtgevers hebben in eerste reflex hun hele team de wacht aangezegd en ontslagen. En stel nou dat ze ervoor kiezen om naar Nederland te komen, die 140, 150 werknemers. Er is een enorme schaarste hier. En dat heeft salarisconsequenties, maar die zullen we nemen. En de markt zal die ook nemen. Want als ze naar Nederland komen, moet je ze meer gaan betalen? Ja, want de huur wordt... De huur gaat omhoog en alle kosten van het levensonderhoud is maal 3, maal 4, maal 7 soms. Dus dat is echt een enorm verschil. Maar de Nederlandse economie heeft natuurlijk mensen nodig. Die komen zonder problemen aan de bak.